Oh, wow, yo, wat up, gasten. Sorry dat jullie moesten wachten. Ik was bezig met van alles. Jongens, vandaag wil ik het toevallig ook hebben over wachten. Want alles wordt sneller anno 2014. Om de maand is alweer een nieuwe Hollywood blockbuster in de bioscoop. Of je bent binnen 10 uur aan de andere kant van de wereld. Of het internet gaat van 3G naar 4G gewoon supersnel. Alles anno 2014 wordt alsmaar sneller. Alleen toch zijn er nog bepaalde dingen die nog iets sneller mogen. En vandaar de lijst 25 dingen die wat sneller moeten. Vroeger toen ik op voetbal zat, was ik net zo onhandig als dat ik nu was. Ik kon niet echt goed rennen, dus dan sta je direct in de spits. En als je dan in de spits staat, is er maar één ding wat verschrikkelijk lang kan duren. En dat is verliezen. Dat de bal de hele tijd aan de andere kant van het veld is en er alleen maar in je eigen goal wordt gescoord. En omdat mijn team dus altijd verloor met voetbal, sprak ik heel veel met de verdedigers van het andere team. Want laten we eerlijk wezen, hun hadden ook niks te doen, want hun waren alleen maar aan het aanvallen. Je boven, je onder, je rechter of je linkerburen die gaan boren. Het is verschrikkelijk. Een boor in jouw muur en je zit er maar te wachten van wanneer houden ze op met boren. Dat kan zo lang duren. Als je in de auto zit, stoplichten. Gewoon stoplichten. Het is het meest verschrikkelijke wat er bestaat. Tuinieren. De enige reden dat ik niet tuinier is omdat het veel en veel en veel te lang duurt om een klein plantje groot te maken. De kassa in de supermarkt. Alles bij de kassa in de supermarkt duurt gewoon lang. Of het nou het kassameisje is wat weer een keer iets verkeerd scant. Of het nou het omaatje voor je neus is wat vergeten is welk bankpasje ze nodig moet hebben. Of het is de man die is vergeten om een balkje neer te leggen. Zodat jij je boodschappen op de band kan leggen die naar de kassa gaan. Oh, het is verschrikkelijk. Alles duurt lang en je bent alleen maar aan het wachten. Ik reis redelijk vaak met de trein en dan maak ik ook nog wel eens mee dat de trein uitvalt. Dan pak ik mijn telefoon, kijk ik op de app en dan kan ik wachten totdat de app geladen is met de informatie. En in de tussentijd is mijn volgende trein alweer weggereden. Iets wat ook wel veel sneller mocht was Harry Potter. We waren bij deel 6 en ik dacht, cool, nog één deel? Nee hoor! Deel 7 wordt 2 delen. 8 films van Harry Potter. Dat duurt wel heel lang. Had ook wel iets sneller gemogen. Wachten bij de dokter of de tandarts. Oh. Je zit er dan in een wachtkamer en je weet ook nooit zeker hoe lang je nog moet wachten in die wachtkamer. Als je in een café zit te wachten op de service van een ober, dat kan ook zo lang duren. Dan zit je daar de hele tijd te zwaaien van, hallo, ik wil service. En er komt niemand op je af. Dat duurt veel te lang. Tijdens het warmlopen bij elke sport loopt er altijd wel één iemand achteraan. En dat was ik vroeger. En geloof mij, ik mocht vroeger best wat sneller lopen. Jezus zeg. Het is nu natuurlijk hartje zomer. En wat veel te lang duurt is ijs maken. Ja, ik wil gewoon ijs hebben in de zomer, maar dat duurt wel een paar uur. Ja, of je kan het kopen, maar ik ben gierig. Alles aan de McDonald's duurt gewoon lang. Of je daar nou staat met je auto te wachten in de McDrive. Of je nou je auto wil parkeren wat een half uur gaat duren. Of je wil gewoon de McDonald's binnenkomen en die schuifdeuren gaan niet open. Of je staat in de rij bij de kassa waar 15 mensen staan. Of je bent eindelijk bij de kassa waar uiteindelijk iemand staat die er ook pas voor de eerste keer in zijn leven werkt. En dat noemen ze dan fastfood. Slakken. Ja, slakken mogen ook wat sneller. Punt. Zondagsrijders die op de linkerbaan gaan rijden met 110 km per uur. Applaus. Applaus voor die mensen. Mijn hele schoolcarrière had ook wel iets sneller gewogen, zeg. Oh, wat duurde die lang. Er is een bepaalde kunst op deze aarde van bepaalde mensen op deze aarde die altijd 1 minuut voor vertrek zichzelf bedenken met wat ze dragen of wat ze bij zich hebben. Terug besluiten te rennen naar binnen en daar zich helemaal gaan omkleden, alles over de kop te gooien. Jij staat een kwartier lang bij de auto te wachten. En het is verschrikkelijk, want het enige wat je kan doen bij de auto is zeuren over degene die ze gaat omkleden is. En als je gaat zeuren, dan ga je je vervelen en dan ga je alleen maar nog langer wachten. Even serieus. Als je naar de wc moet, dan mag alles op deze aarde wel 10 keer sneller gaan. Want je moet naar de wc. Zo simpel is het. De penalties van Nederland zelf op het afgelopen WK mochten ook wel wat sneller. Man, ik kreeg een hartverzakking tegen Costa Rica en Argentinië. Die penalties duren lang. Stel je zit ergens in de park en je besluit om een YouTube video te kijken. Dan gaat die laden. En dan nog niet eens de YouTube video. Nee, eerst de advertentie voor de YouTube video. En daarna gaat pas de YouTube video laden. Verschrikkelijk. YouTube had ook eerder uitgevonden mogen worden. Vroeger hadden we niks meer dan Cartoon Network, Jetix en TMF geloof ik. Meer dan dat was er niet, nee. Er was geen YouTube. Als je een meisje mee uitvraagt via WhatsApp en je moet wachten op een antwoord. Oh, dat duurt lang.
Ook al wacht je maar 3 minuten, het voelt aan als een half uur. Als een acteur een Oscar heeft gewonnen, houdt hij altijd een speech van een half uur. En die speech mag ook wel even wat sneller, zeg. Oh mijn god. Stel, je hebt een heel leuk meisje op WhatsApp en ze stuurt je een foto toe. Dat is verschrikkelijk. Waarom is het verschrikkelijk? Omdat je moet wachten tot die foto binnen is. En heeft WhatsApp zo'n cirkel die langzaamaan gaat laden. En dan zit je dus te kijken en vol spanning te wachten tot die cirkel is geladen en jij de foto kan zien. Het is natuurlijk verschrikkelijk als alles om je heen heel langzaam is, maar des te fijner zou het dan zijn als je telefoon een beetje snel is. Helemaal als je de foto van dat ene leuke knappe meisje nu een keer supersnel kan downloaden. Gelukkig is Vodafone het daarmee eens. Supersnel 4G internet van Vodafone is niet alleen voor de mensen met een abonnement, maar ook voor de mensen met prepaid. Kijk zeker weten even wat Vodafone daarmee heeft te bieden. Check de link in de beschrijving. Wat wil er nou nog wachten anno 2014? En ken je ook nog mensen die niet meer willen wachten anno 2014? Stuur hun dan deze video. Want hoe meer mensen deze video die jij nu ziet bekijken, hoe meer mensen weten hoe irritant het is om overal op te wachten. In ieder geval, geef daar beneden ook van een blauw duimpje en check de link naar Vodafone in de beschrijving. Bedankt voor het delen van deze video en gasten, ik check jullie. Later! Bye!